Om 11:30 precies komen de koninklijke auto's voorrijden. De kroonprins komt op werkbezieten, maar hij is al bekend met het instituut. Het is al de derde keer dat er del komt. De prins krijgt eerst uitles oer wat wetsers nou mee aan de gang is. Hij is tegen interesseren en liet ik zien dat hij er een soort van weet. In de diepte van de watertechnologie zijn natuurlijk niet gespecialiseerd. Maar van watermanagement heb ik het idee dat hij alles weet wat belangrijk is. En hij kan dus ook heel goed plaatsen waar wij mee bezig zijn. En waarom dat belangrijk is voor het watersysteem in de wereld. En dan de roenleiding. Achtervolgend door de parsen krijgt de prins te zien hoe de energie opwekt worden kan uit mengt zout en zwiert wetter. En hoe het huishoudings wetterbesparing kunnen. Ja, goed. En hoe het energie opwekt worden kan uit urine. En dan is het tijd voor de lunch. En wil elke nien boeten een fotootje maken. Maar dan moet je er wel aan bij wezen. Oh, die ook hier. Echt een mooie foto. Vind je het bijzonder dat hij... Ja, best wel. Ja, omdat je hem nooit echt gewoon ziet namelijk. Dus ja. Dus dan is dit wel een gelegenheid om hem te zien. Ja. En wat vond je van hem? Geweldig. Ja, geweldig hoor. De jongeren vinden het vooral gewoon leuk, zo'n prins van dichtbij. Maar voor wetsers is het echt van belang. De prins spreekt natuurlijk een heel soort politici. En hij spreekt ook een heel soort leiders van universiteiten, van bedrijven. Als de prins die meestal gewoon informeel wijst op het belang van wetsers voor Nederland, voor de wettersector, dan kan het enorm helpen in de steun die wij verder dan gewoon nog opbouwen kunnen. In Nederland en in Europa. En wij merken die invloed ook soms van de prins. Dus, Hoe merk je dat? nou, dat kan je natuurlijk niet echt zo zeggen, maar dat merken we gewoon. Dat is door nieuwe contacten die we krijgen. zeggen. En dan is de prins weer voort. Na een lunch die ik in tiege ontspannen sfeer verroen. Naar verloot. Maar wij lekker eten.